Weet je, ik denk dat we de zaken heel duidelijk moeten maken, zodat niemand in verwarring raakt. Van iemand houden is veel meer dan elke 5 minuten herhalen: ik hou van jou, als een papegaai of als een plaat met krassen. Liefde is beschermen en zorgen voor de persoon van wie je houdt. Accepteer of geloof niet dat iemand van je houdt als hij of zij je altijd pijn doet of zich totaal niet bewust is van jouw pijn of jouw verdriet. Als hij of zij je altijd laat lijden, houdt die gewoon niet van jou. Er is geen weg terug. Het is heel makkelijk. Mensen die echt van jou houden, zijn blij om je gelukkig te zien en maken zich zorgen als ze zien dat jij aan het lijden bent. En dat is ware liefde. Gewoon, vindt ze?